Stars and Stripes wapperde 4 boven het circuit van Unadilla. Unadilla ligt aan de Amerikaanse oostkust, zo'n 3 uur, 4 uur rijden van New York. Het publiek kan er nogal eens voor opstootjes zorgen, maar deze keer was het er redelijk rustig. Jean-Michel Bale, hij deelt handtekeningen uit aan de fans. Alessandro Puzzar, hij kan vandaag wereldkampioen worden. John van den Berg denkt er eigenlijk alleen maar aan of hij de Grand Prix in Amerika kan winnen. Oh, ik weet niet, het zal niet meevallen. Het is elk jaar nog een Amerikaan geweest bijna die gewonnen heeft. En ik zal er alles aan doen om ze te verslaan. Maar dat is natuurlijk bijzonder moeilijk. Niet alle grote Amerikanen zijn er, maar hij wel. Jeff Stanton. En dan gaan ze weg. Voor de eerste moto in Unadilla. We gaan letten natuurlijk op de man met nummer 71, Alessandro Puzzar. Want hij kan wereldkampioen worden als hij maar in de buurt van Van der Berg blijft. Jeff Stanton pakt de leiding. Achter hem is het Larry Ward. Dan is het Kervala. 35 is Mike LaRocco. En dan is het John van der Berg op de 5e plaats. Hij ligt dan 2e Europeaan in die eerste moto. Al heel gauw gaat die nummer 13, Kervala, de Fransman, voorbij. En dan is die 4e. Maar Pekka Vekkonen en daar vlak voor, Puzzar, hier nummer 71, zitten hem op zijn hielen. Jeff Stanton, de Amerikaanse supercrosskampioen, gaat aan de leiding. Roger de Costa bekijkt het, hij is de teamchef van Honda. Nummer 35 komt als 2e door, dat is Mike LaRocco. En dan 66, Larry Ward. En dan John van den Berg, als beste Europeaan. Dat is er natuurlijk ook in Amerika. En ook een geblokte vlag. Jeff Stanton wint heel erg makkelijk. De 2e plaats is het LaRocco, 3e Ward en 4e John van den Berg. Puzzar wordt 6e en dat betekent dat hij bijna wereldkampioen is. U mist dan Dave Strijbels en Gert-Jan van Doorn, maar die zijn beide thuis gebleven, geplaagd door blessures. Dan de mensen en de machines worden even afgespoeld. Even een ogenblikje rust. Vlak voor de 2e mans. John van den Berg concentreert zich. Hij zal die Amerikanen toch een keer moeten pakken. Hij heeft een nieuwe tactiek straks bij de start. En dan praat hij met Michele Rinaldi, zijn teammanager. En dat was Puzzar in opperste concentratie. De 2e moto. Als Puzzar weer zo dicht bij Van den Berg blijft, is hij wereldkampioen. En het is weer Stanton die als eerste weg gaat. Maar Puzzar zit er vlakbij. Zit alleen helemaal aan de buitenkant en dat is nooit gunstig. Van den Berg zit er ook goed bij op de 4e, 5e plaats. Aan de leiding dus, met 64, Jeff Stanton, dan Puzzar, Leeson van den Berg. Ze zitten er dus vlakbij, die twee camphanen van het Suzuki-team, de Nederlander en de Italiaan. En daar komt op de 4e plaats met nummer 2 op zijn rug, straks zult u hem weer een keer zien, die Finn. Dat is Pekka Vekkonen, die in 1 keer zo goed rijdt en die met Van den Berg strijdt om de 2e plaats in het wereldkampioenschap. Stanton aan de leiding, Puzzar, Van den Berg. En kan John dit volhouden, dit moordende tempo? Stanton springt erg hoog. En de twee Suzuki-mannen erg ver. Stanton aan de leiding. Daar moet Puzzar komen. Nee, het is John van den Berg. Van den Berg op de 2e plaats. Puzzar erachter op de 3e plaats. Heel goed gereden natuurlijk van Berg. Stanton, Bale is er niet bij. Bale heeft gekozen om de 500cc te rijden in Amerika in augustus. Dus Stanton mag de Amerikaanse eer verdedigen en doet dat natuurlijk niet slecht. Van den Berg, Puzzar en dan 35, de man die net 2e werd. LaRocco, Mike LaRocco. Van den Berg in volle vlucht. Dat zware circuit in Unadilla waar Bob Hanna altijd van die enorme prestaties leverde. Inmiddels Puzzar naar de 4e plaats, want LaRocco is opgerukt naar de 3e plek. Stanton aan de leiding. En daar zien we in 1 keer Mike LaRocco staan. Dat betekent dat Puzzar weer een stukje naar voren gaat. Stanton groet zijn publiek. Want hij gaat weer winnen. 2 Amerikaanse overwinningen in 2 mansjes. Met nummer 15, Rob Herring wordt 2e. Pekka Vekkonen wordt 3e. John van den Berg 4e. Alessandro Puzzar 5e. En daarmee wereldkampioen. De Nederlander Lach wordt 20e. John van den Berg is heel erg mooi.